Sandra, oké, goedemorgen allemaal. Sandra gaat Raita maken. Dat bestaat dus uit worteltjes, komkomer, een beetje zout, komijn, chilipoeder. Of vers chili is beter. Of verse chili. Dit is gedroogd currybladeren. Gedroogde currybladeren en Turks yoghurt. Oké, ze gaat het nu allemaal fijn malen. En oké, we zullen het laten zien. Oké, alles is fijn gemalen nu. Dat ze nu dus in een pony weer doen. Normaal snij ik bij hand strips. Een beetje chilipoeder. Vers chili is beter. Maar ik heb geen vers chili. Zout. En dan Komijn. Dit is Indiaans gerecht. Zo we gebruiken Komijn. Zoiets. Kan zonder komijn. Koriander. Normaal gebruik ik vers currybladeren, maar het was van Malaysië verkocht, heb ik gedroogd. Oké, dit is koriander. Geen currybladeren heeft niet hoor. En dan mengen. De komkommer en carrot, wortels kan gewoon in blokjes
snijden. Dit is de eerste keer ik gebruik de machine. Volgende keer gewoon bij hand doen. Hij ziet mooier uit. Hè? Ja, zeker. Dit is een beetje te fijn, hè? Ja, te fijn. Ja. En niet mooi. Geeft niet, maar dit is de recept. En proeven voor zout en dat is het. Dit eten we meestal met kip curry of fish curry. Ja, de kipcurry heb ik vanmorgen al gemaakt, dus oké. Wordt lekker eten vanavond. Kunt je proeven? Ja, ik kan. Ja. Voor zout. Meer zout? No, I think leave it like this is very nice. Ja? Ja, Ja, maar nice. volgende keer gewoon met de hand snijden. Is lekker, Sam. Oké, so dit is het. Raita. Mensen, dankjewel voor het kijken. We wensen jullie prettige feestdagen nog. En heel gelukkig 2025. En wat daarna komt natuurlijk. Zo, bij deze sluiten wij af. Prettige dag verder. Dag mensen.